iets compleet anders te doen? Iemand is niet zo tevreden met het concept. Nee. Weet je, het stomme is... Ik heb heel lang achter de schermen gewerkt. Als schrijver voor andere mensen en zo. In redacties van andere dingen en productie. En toen op een gegeven moment kwam ik op een of andere manier bij mensen terecht die zeiden... Wat als jij een tv-programma mag gaan maken? Wat zou je dan willen maken? En toen dacht ik, ik zou wel zo'n Amerikaanse nieuwssatire willen maken. En toen zeiden ze, hier heb je geld, ga maar proberen. Dus dit is al een beetje mijn ultieme droom. Maar we zijn nog wel bezig met andere dingen. Misschien gaan we Taskmaster maken. Ik weet niet of je dat... Fans van Taskmaster vinden dat leuk. Of heel angstig, want ik ga het doen. Maar dat komt volgend jaar. Dus er zijn wel wat andere dingen in de pijplijn. Maar dit is wel de basis. Dit is mijn... Hier ligt mijn hart, zeg maar. Ik ga geen kritiek op het concept. Nee, oké, gelukkig maar. Alleen is drie keer hetzelfde, dus. Wat? Ja, het is vaak hetzelfde. Nee, maar ik bedoel, de programma's lijken op elkaar. Ja, dat is het. Omdat ik dit heel leuk vind. Ja, bedankt. Zo. Ja. Hoeveel stropdassen heb ik? Dat is een goede vraag. JP, hoeveel stropdassen heb ik? 5. Ik ben zo iemand die niet weet hoeveel stropdassen hij zelf heeft. 5. Hoeveel heb jij er? 7. 7? Hoezo heb jij 7 stropdassen? Allemaal van mijn vader gekregen. Van je vader gekregen. En wat cool. En maar draag je die ook wel? Afwisselen zeker. Maar wat leuk. En hoe oud ben jij? 18. 18 en dan draag je al afwisselend 7 stropdassen. Dat is wel life goals, of niet? En hoeveel Bentleys rijden en dat soort dingen. Maar wat voor situaties heb jij dan een stropdas nodig? Ja, daar sommige... Wauw. En je dacht, vandaag doe ik gewoon een domme capuchontrui aan. Dat vind ik dan wel een rare keuze. Maar nee, ja, wat grappig. 5 heb ik er dus, maar jij 7. Oké, ik moet er nu ook 7 hebben. Ik kan niet achterblijven. Maar goeie vraag. Ja. Oh, dat moet ik vaker gebruiken. Dat is hartstikke leuk. Dan kan er opeens iets tevoorschijn komen zo. Ah. Dat is leuk. Oh, dat vind ik echt leuk. Ja. Dit is een grapje. Dat bedachten we dus toen jullie al in de zaal zaten ongeveer. Angela Soeboer. Angela. Ik dacht dat het Bill was. Het was toen heeft dus productie half Hilversum doorgebeld en gecrossed om een Wie is het spel te vinden. En JP, waar heb je het gevonden uiteindelijk? In de kroeg. Ja. Een goochelshow, dat ga ik doen. Een heel ander concept. Ja, daar is de vraag. Geert Wilders had in zijn regeerakkoord gezet dat hij het Mediapark een woonwijk wil maken. Wat vind je daarvan? Geert Wilders had in zijn regeerakkoord gezegd dat hij het Mediapark een woonwijk wil maken. Ja, dat heb ik gelezen, ja. Dat vond ik wel een interessant idee. Maar Geert Wilders is kennelijk in de veronderstelling dat hier alleen maar publieke omroepen zitten. Of hij heeft ook een hekel aan het grootkapitaal. Want wij zijn natuurlijk gewoon eigendom van een of andere Vlaamse familie. En ik heb mijn ziel verkocht aan Unilever. Dus ik weet niet wat Geert Wilders... Of hij het kapitalisme wil afschaffen of wat dan ook. Maar op dit moment is het Mediapark eigendom van Prins Bernhard. Dat denk je, maakt geen grap, maar dat is echt waar. De jonge prins, niet de oude Prins Bernhard, dat zou heel raar zijn. Ik heb nog steeds het park in handen. Nee, het is Prins Bernhard junior. Die heeft een investeringsmaatschappij. En die is onder andere eigenaar van de Formule 1 in Zandvoort. Maar ook van het Mediapark. Dus dan moet hij dat weer gaan verkopen aan minister van Wonen, Mona Keizer. Ik weet niet hoe het gaat werken. Wat zou jij ervan vinden? Ja, jammer. Ja, nou, zo had ik ook kunnen reageren. Zo, ja. Dat was misschien beter geweest, ja. Oké, nog meer vragen. Ja, nou wat... Maar, wil jij een t-shirt? Ja. Ja, wat is je maat? M. Een M. Hebben wij nog een M-t-shirt? Hoe heet je? Wesley. Sorry omdat ik jouw vraag zo aan het haspelen was. Krijg jij een t-shirt? Je moet je wel vangen, ja? Maar ik ben homo, kan niet vangen. Je bent homo, je kan niet vangen.
Ik ben hetero, kan niet gooien. Dus dat wordt leuk. Oké. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, here we go. Oh, bijna goed. Dat is wel leuk. Lekker bezig, Wesley. De vraag is, als je niet nog dingen uitzoekt? Ja. Hoe leer je dingen zo vreselijk snel uit je hoofd? Hoe leer ik dingen zo vreselijk snel uit mijn hoofd? Ja, dat is een systeem. Dat heb ik geïmplementeerd in mijn hoofd. Het heet AutoCue. Wil je dat ik de magie doorbreek? Of wil je in mijn... Ik weet dat je wel tekst hebt, maar Ja. je brengt het niet alsof je het voor je Nee, Zo bedoel ik. dat is lief. Ja. Nee, het is AutoCue. En ik lees het inderdaad voor. En het feit dat jij denkt dat ik het niet voorlees, dat is... nee, maar dat is... Het idee dat je het ergens ook in je hoofd moet hebben zitten. Dat je niet voor het eerst leest en denkt, oh. Nee, maar dat is ook niet zo. Ik lees het niet voor... Ik werk de hele dag mee aan het programma. Ik ben hier om 6:15 's ochtends. Nee, ik werk ook mee aan de teksten. Dus ik ken de teksten ook. Nou, dankjewel. Lief van je. Ja. Over merchandise gesproken. Hebben jullie ook merchandise van mijn grote idool Jonathan? Hebben wij merchandise van jouw grootste idool Jonathan? Want Jonathan, daar ben je echt een fan van? Ja. Misschien heb ik nog wel iets beters dan merchandise van je grootste fan Jonathan. Heb je misschien zin om Jonathan te ontmoeten? Zou je dat willen? Misschien kunnen we hem oproepen. Jonathan, ben je in de buurt? Ja, daar is hij, Jonathan! Hoi. Hier had je niet op gekeken. Dit is Jonathan, de redactie Jonathan. Helemaal niet op te letten achter. Ik weet het niet wie het zijn. Iemand daar helemaal bovenin. Ben jij fan van de Hallo. televisie Jonathan? Of ben je fan ook van de gewone Jonathan? Ja, ik ken de gewone Jonathan nog niet zo goed, maar de tv-Jonathan is echt perfect. Oh, dan is dit misschien een deceptie. Dan is dit een teleurstelling, jongen. Die is misschien iets minder een lul. Maar, Heb jij een vraag voor welke Jonathan dan ook? Waarom heb je nog geen merchandise? Waarom heb je nog geen... nou, daar kan ik ook oprecht antwoord op geven. Is misschien niet leuk, maar ik wilde mijn boek... Er is een automaatje en ik wilde mijn boek daarin. Ja. Maar toen was net voor mij Tex zijn puzzelboek erin. Oh, echt waar? Ja, en toen zei ik van... kan anders mijn boek ook? En toen zeiden ze van... Ja, kunnen misschien afwisselen. Oh, echt? Dus ja, nu moet ik wachten tot alle puzzelboeken op zijn. Oké, straks Koop na... dat puzzelboek. Ja, precies. Dan Na kun je de... daarna mijn boek uit de automaat trekken. Ja, dan gaan we voor. 2 kan ook, hè? Of 3. Hij moet er Er toch zijn er nog van een leven. heleboel van. Ja, oké. Goed, hoe heet jij? Carlo, Jonathan, jullie hebben elkaar eindelijk ontmoet. Geef een applaus Doei, aan Carlo! Jonathan. Hoi. Goeie vraag. Nog meer? Ja. Wij hebben een tas voor jou gemaakt. Mogen we die jou ook even? Want je ziet mij altijd op straat lopen met losse spullen. Dat je... Die man heeft een tas nodig. Waarom denk je dat ik tassen tekort kom? Ja, wij maken tassen. Oh, jullie maken tassen? Ja, wij maken tassen. En Ja? we hadden een tas gemaakt voor Diep Duik Donderdag. Je hebt een tas gemaakt van Diep Duik Donderdag? Nou, wat lief. Ik kom hem even ophalen. Dat is toch lief? Geef een applaus aan de tassenmaker. Wat aardig. Dankjewel. Dankjewel. Dat is hartstikke lief. Ja. Het is... hoe heet je dan? Ik heet Moira. Moira. Moira heeft een tas gemaakt. Aan deze kant staat Lubach en hier staat Diep Duik Donderdag. Nou, wat geweldig. En dit is gewoon... Hoe is dit gemaakt? Geborduurd. Ook de tas ook geknipt allemaal. En... De tas ook geknipt. Er zit geen bodem in, valt alles eruit. Wat leuk. En is dit dan handgeborduurd of is dat via... Met de machine? Nee, maar dat maakt mij niet uit. Maar meer, dan weet ik hoeveel ik ervoor kan vragen op Marktplaats. Maar... Nee, dat ga ik niet doen. Nee, dit is hartstikke leuk. Dit is toch geweldig, Diepduik Donderdag. Want het is vandaag ook Diepduik Donderdag. En we gaan vandaag ook Diepduik Donderdagen. Dus wat... Nou, ik ben helemaal... Ik sta met mijn mond vol... Ja, heb je hem weer. Ik geef hem even aan Koen. Koen, gooi maar in de prullenbak. Nee, ik vind hem echt heel mooi daar. Ook weer naar normaal. Ik heb een uur maatschappijleer voor dit geskipt. Zou je een excuusbriefje voor dit kunnen schrijven? Ja. Je hebt een uur maatschappijleer geskipt om hierbij aanwezig te zijn. Of ik voor jou een excuusbriefje wil schrijven. Hell yeah. Dat is waarom ik dit werk ben gaan doen. Maar heb jij een briefje en een pen? Ik heb wel een pen. Ja, oké.
Nou, dan schrijf ik het op je t-shirt. Nee, misschien hebben we hier een Pieter die heeft wel... We gaan even een briefje en een pen regelen. Hoe heet jij? Rijn. Mina, en ze is ook super fan. Ze heeft ook een t-shirt, die had ze vandaag aan van Arjen Lubach. Wie is fan? Mijn maatschappij bezig. Je maatschappij? Oh, wat leuk. Dus je denkt wel dat het briefje in goede aarde gaat vallen. Oh, wat leuk zeg. Nou, er komt een kaart aan zelfs. Een hele en hoe heet je lerares? Mina. Mina? Ja. Wat leuk. En waar is deze school? MLA in Zuid. Het MLA, het Montessori Lyceum Amsterdam. Ja. Wat leuk. En als ik geen briefje schrijf, wat is dan de straf die je krijgt? Dan weet ik even wat ik kan uitonderhandelen, zeg maar. Dat kom ik opzoeken. Dan komt hij mij opzoeken, zei hij dat? Oké, je kan die kaart vergeten, jongeman. Je zoekt hem maar uit met Mina. Oké, nog meer vragen? Oké, ik heb een briefje. Mina, en hoe heet jij? Rijn, oké. Hoi, Mina. Rijn kon vandaag niet bij de les zijn, want hij moest naar een opname van mijn tv-show. Als boetedoening zal hij de komende weken de aula vegen. Arjen Lubach. Alsjeblieft. Wil je me even naar Rijn brengen?